My shoulders, knees and toes, my bones, your music gets me through the highs and lows. My head, shoulders, knees and toes, my bones, you keeping me from feeling old. I feel it in my head, my shoulders, knees and toes, my bones, your music gets me through the highs and lows. My head, my shoulders, knees and toes, my bones, you keeping me from feeling old. We zijn nu bezig met de survival training. Survival run training moet ik eigenlijk zeggen. Survival dat neigt een beetje naar het overleven in de natuur. En survival run is echt een sport, het is een wedstrijdsport. Wordt landelijk beoefend. En wat we hier aan het doen zijn is echt hindernistraining. Wat is hier nou zo mooi, jongen? Buiten sporten en met al je spieren bezig zijn, met je hele lijf bezig zijn. Zonder dat je in de gewichten hoeft te hangen. Ja, is heerlijk. En je hebt toch dit in waar in Wien? Ja, zeker. Ja. Dat maakt niet uit wat voor weer het is. Kan altijd. Toen ik vanuit mijn studie stage ging lopen, zat ik 40 uur per week op kantoor. Dus ik zocht daarnaast iets om me eventjes uit te kunnen leven. Zo kwam ik eerst in aanraking met bootcamp en al heel gauw ging ik ook met Campine Buitensport survivalen. En wat vies is zo leuk, jongen? Elke training is weer een uitdaging. Dus je ziet het al, er zijn allemaal verschillende hindernissen. Voor je alle hindernissen onder de knie hebt, ben je al eventjes bezig. En daarna wil je steeds efficiënter leren klimmen, dus sneller en dat het minder kracht kost. Ja, dan best deze keer ik wel echt de stoere vrouw onder de man, hè? Ja, inderdaad. Maar gelukkig wordt het steeds populairder ook onder vrouwen, deze sport. Oké. Pak meteen de touw aan de andere kant, hè? Ja, die. Schilderij voetklem, juist. Ja, het is buiten, dus we mogen actief blijven. We moeten ons houden aan de tweetallen. Nou, dat is heel goed te doen. We zijn hier nu ook in tweetalletjes aan het sporten nu. Onderling is die afstand prima aan te houden. Dus het mag en het kan ook goed. Ik ben meer dan 20 jaar al in het touwen. Ik train voor een wedstrijd. Ik vind de training heel mooi, is sociaal. Maar het gaat uiteindelijk wel om een wedstrijd. En die wedstrijd, dat is een heel apart ding. Daar kom je wat 3-4 keer kom je jezelf zien. En dan is het maar krek, hoe beantwoord je je eigen lichaam? Ga je dan terug of laat je het zitten? Nou, ik ben wel een man, ik mag graag teruggaan dan. Dus je komt maar heel vaak om jezelf zien. Plus dat het wel heel extreem is alweer. Aan de andere kant is het sociale aspect. Van alle plumage komt je heen. En die binnen dan in één keer alle regels even kwijt. Dus een directeur is geen directeur meer en een squaljuffrouw is geen squaljuffrouw meer. Maar je bent gewoon één massa en je hebt plezier in dit spel. Feeling all alone.